Jeetje. Beste leerlingen, ik ben even video's te opnemen over de halveringsdikte en hoe je een logaritmisch verband of een machtsverband voor jullie op gaat lossen. Dat is bladzijde nummer 185, rekenvoorbeeld nummer 2. Die gaan we eens even uitwerken hoe de wiskunde doet. Maak even een foto van van deze opgave, zoek hem op en ik zal hem even voor jullie toelichten. Je moet bij een hoeveelheid röntgenstraling en de formule een I is I0 keer half tot de macht N. Ik zal hem even voor jullie opschrijven. Ik zet even deze erbij, dat ik blijf focussen. Een half keer I0 keer een half tot de macht N is I. Die moet je oplossen. In het boek staat hij als I. Is een half I0 een half tot de macht n. En hoe los je deze nou op? Want dit is als je deze n eruit moet halen, dat is een machtsverband. Een exponentieel verband. En hoe los je die nou op? Nou, we hebben als rekenvoorbeeld gehad dat je een waarde krijgt als je hem invult van 0,25. Is 2,5. Keer een half tot de macht n. En dat de uitkomst zou zijn n is 3,3. En hoe los je dit nou op? Hè? Want dit is een machtsverband. Ik weet niet of het bij het wiskunde behandeld is, maar bij natuurkunde moet je het wel kennen. Het eerste wat je doet is, dit is gewoon een vergelijking. Vergelijking kun je oplossen door links en rechts hetzelfde te doen. Dus hier staat keer 2,5. De macht van een half, of de n, dus de machtsverband staat om een half heen met haakjes. Dus je kunt die 2,5 hier wegwerken. Dus links en rechts gedeeld door 2,5. Als je dat doet, kan hij naar zijn hoofd, komt er heel mooi uit, 0,1. Maar dit lukt de meeste niet om op te lossen. En dan ga je met logaritme werken, dat is een functie op je rekenmachine. Wat je intikt, als je deze n eruit wil halen, ga je als uitkomst, n is de logaritme van 0,1 gedeeld door de logaritme van een half. En elke rekenmachine werkt weer anders als je dat in gaat tikken. Mijn rekenmachine, dan moet ik aangeven bij de logaritme dat een macht van 10 is. En dan ga ik even jullie ook voordoen. En bij jouw rekenmachine moet je het even zelf uitproberen. Als ik deze intik op mijn rekenmachine, tik ik deze toets in log. Dus ik tik in log en dan moet ik hier een 10 neerzetten. 0,1 gedeeld door. Logaritme weer intikken, je ook weer een 10 invullen en 0,5. Wat je dus krijgt is, je neemt de logaritme van het linkergetal in dit geval, gedeeld door de logaritme van wat onder de macht staat. En dat moet 3,3 opleveren. Als het al is intikken, zie je, hij wordt 3,321. En rond je dat significant netjes af, is die 3,3. En dit is significant netjes opgelost. Ik zal je even adviseren voordat de toets begint. Ontdek voor jezelf hoe het logaritme berekend moet worden via jouw rekenmachine. En zorg dat je deze manier van oplossen in een paar opgaves nog een keer oefent. Dan zou je dus kunnen doen door bijvoorbeeld een keer gewoon te zeggen I is 12. Dan een half keer I0. Dat is bijvoorbeeld 6. En kijk eens even wat er uitkomt. Je kunt het ook proberen met I is 0,8 en een half keer I0 is 12. Gewoon een aantal waarden proberen en invullen. Die kun je zelf verzinnen dat je geautomatiseerd krijgt dat als je machtsverband hebt, dus met een half tot de macht N of iets tot de macht X of N, maakt niet uit, maar dat je weet die los je om. Het N is log en dan wat er aan de ene kant van het insteken staat gedeeld door de logaritme van wat er bij de macht staat.